dat gewoon in Milsbeek? Zul je weer ook in vertegenwoordigd zien? Ik bedoel L1, hè, natuurlijk. Ja, ja. Anders zorg ik er nog wel voor jou. Dat vind ik ook wel een bel die past bij een museum. Vind je niet? Ja. Ja, hè? Echt. Definitely. Beschaafd, sober, een beetje nostalgisch. Een radiobel. Oh, Nee, dat doe ik niet aan mee. Dank u wel. maar het radio-televisiemuseum. Wat zegt u? Het radio- en televisiemuseum. Oh, Toch? ja, Dat staat bij u in de tuin. dat kan ik. Dan loop maar achterom. Ja, kennen we Limburgs brood, hè? Jazeker. Want ik dacht bij mezelf, kent Ik je dacht, dat is- het programma toevallig Ja, onderweg? natuurlijk. Omdat je zei van nee, dank u. Nee, maar nou ken ik u. Wat moeten we zien? Door die deur? Ik zal even openmaken. Oké. Het is toch natuurlijk omdat ik niks zei en een stilte leed vallen, dat we gewoon collecteren of zo. Met de camera. Voor een muntje. Weet ik niet. Kijk maar niet bij de rommel. Welke rommel? Dan deze. Maar u heeft dus een eigen museum. Ja. Nee. Oh, kijk nou toch. Oh jongens, dit wordt een uitdaging. Och, fantastisch. Och, wat leuk. Niet normaal. Oh jee. Och, wat leuk. Kom ik hier? Ja. Kip ze binnen. Ja. Oh. Geweldig. Dan ziet geen meneer arts. Ja. Ja, want ik zie hier een certificaat van actuele vakkennis. Ja. Van Kenwood. Nee, wat een te gekke plek. En wie is de voornaam? Meneer Pardon? arts, ja? Harry. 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 Wie lang is dit al? Ja, ik heb er altijd mee gewerkt met dit spul. Vroeger al. Als? In de winkels gestaan, in de verkoop altijd. Toen in die tijd. Heb ik nog meegemaakt allemaal. Ja. Wat een geweldige plek is dit, Ja, dit zeg. staat even niet goed hier, want daar moet nog een plek voor zoeken. Dat is de eerste kleuren-tv. Kijk, en daar moet nog een plek voor zoeken, want ik heb bijna Ja, geen Harry, plek. zeg zelf eens, waar moeten we dit vinden? Die plek? Ja, die moet in de gaten. Ja, zeg nou wel, dat staat helemaal vol. Ik wil eigenlijk langskomen, mevrouw. Kijk. Sorry hoor. Nou ja, we hebben in Limburg een smalste plekje. Maar we hebben ook het misschien wel smalste museum van Limburg. En dat ligt dan weer in Milsbeek. Ja, een beetje huishoudelijk hier. Ook nog. Ongelooflijk. Harry, hoe lang is ze erover gedaan om dit bij elkaar te krijgen? Ja, ook veel ook gekregen ook, hè. Ja, ik kwam overal en dan kregen ze, ja, heb ik dat maar meegenomen allemaal, dat spul. Al veel gekregen ook. Ja, Is alles nog in werkende staat? veel wel. Ja, ja. Is ook alles aangesloten? Niet veel. Is er iets aangesloten? Ja, die radio daar ginds, dat kan ik nog laten horen. Nu we er toch zijn. Oh, geweldig. Ja, ja. En daarachter, dat is het eerste kleuren, of het eerste tv'tje. En die doet het nog? Ja, maar dan heb je een beetje smal beeld, hè. Maar kun je hem aanzetten? Ja, ik heb op het moment geen signaal, want het is allemaal digitaal geworden. Dat ben ik nou aan het omzetten. Ja. Moet je ook weer op anticiperen? Ja. Oh, geweldig. Ja, en een wereldontvanger, hè. Die grote. Tegenwoordig heb je maar zo'n dingetje. Ja.
Ja, en tegenwoordig is er al heel veel ook weer niet meer op Ja, ja, de wereldontvanger te ontvangen. ja. En dan heb je hier de tv, hè. Oh ja, dat waren hele meubels. Ja, duur toen in die tijd. 2000 gulden. Twee. Geen kind volgens mij niet meer samen door één deur, jongens. Dat is moeilijk. Dan heb je Geweldig. hier het eerste scheerapparaatje. Knijpkatje. Vroeger. Kijk. Ja hoor, doet nog prima. Maar dit is toch wel een levenswerk van jou? Ja, leuk hè. Ja, op een gegeven moment dan pak ik weer een apparaat en dan heb ik daar weer zin in en dan ga ik eens kijken hoe ik hem weer aan de gang krijg. Is er toevallig nog een iets waar je ook zelf een hele persoonlijke herinnering aan hebt? Ik zou bijvoorbeeld willen dat ik het oude radiootje van mijn oma nog had, van vroeger, wat daar in de keuken stond. Dat was ook met zo'n grote draaischijf eraan. Oh ja, ja. Kijk, dat oventje was van mijn moeder. Wij kregen stroom in Ottersum. Dat is vlak aan de grens als je naar Kleef gaat. In de 51. Dat witte oventje wat daar staat. Ja, er zit geen thermostaat, dat kenden ze toen nog niet. En dan moest je 1, 2, 3 knopjes. En een oude televisie van bij jullie thuis? Heb je die nog? Daar, boven dat oventje, 1958. Ja, toen hadden we wel televisie. En wat is jouw vroegste herinnering aan televisie? Wat keken jullie dan thuis? Ja, je had maar 2 zenders. Ja. Nederland 1 en Duitsland 1, hè. Meer niet. En wat keken jullie in die tijd? Ja, wat hadden we daar? Waren ook wat showprogramma's. Ja, wat had je toen in die tijd allemaal? Dat weet ik eigenlijk al niet meer. Van Hitchcock. Oh ja, Ja, films. toen. Films, ja, dat had je toen. Geweldig. Hoe lang is het museum nu open? Want ik heb dat bord nog nooit gezien. Dadelijk ga je me vertellen dat dat bord er al 20 jaar staat. 2 jaar. Oh, gelukkig. Ja, dat was een vriend. Ik was jarig en toen kwam hij met dat bord aan. Ik zeg, nee jong, dat doen we niet. We zetten dat niet in de tuin. Nee. Maar hij heeft toch zijn zin gekregen. Maar hij ging de schep hier halen en hij heeft het erin gegraven. Maar Harry, dit is toch geweldig? Ja. Dit moeten mensen toch zien? Ja. En, oh. Niks aan de hand. Ik blijf staan. Ja, help eens even. Ik blief wijselijk overal vanaf. Hoeveel mensen zijn er inmiddels al geweest? Ja, verschillende hè. Want het was natuurlijk ook... Vorig dit is jaar. niet echt coronavriendelijk, hè? Want je moet hier... kijk, ja, ik zou willen dat ik het kon laten zien hoe die 2 wuppies daar... maar toch al verschillende. Dus er zijn mensen die aanbellen zo van, Ja. mag ik in het museum Ja. komen kijken? Ja. Krijg je dan ook van die verhalen van mensen die zeggen van, oh, zo'n televisie hadden wij vroeger ook. Ja, heel veel. Ja, natuurlijk. Ja. En deze bandrecorder, die had ik vroeger... ik ben militair geweest op de vliegbasis Eindhoven. Toen had ik die bandrecorder daar. Want je was, zoals ze dat noemden, muziek. binnenslaper. Door de week was je op de kazerne? Of ging je elke dag naar huis? Militaire dienst, 2 jaar geweest. Dat was toen verplicht, hè. Oké. Toen. En dan had je dat En dan bandrecordertje. had ik de bandrecorder van, dan draaide daar muziek op de kamer. En die muziek die nam je op van de radio? Ja, Of- ja. ja, van de radio. Wat is jouw muzieksmaak? Ja, van alles wat. Veel, ja. Nederlands vind ik ook wel leuk. Ja, van alles wat. Oké. Het levenslied? Nederlands? Ja. Of popmuziek? Popmuziek, van alles wat. Want ik zag dat je ook een aantal platenspelers hebt staan. Ja, ik heb hier
zal ik even laten horen, daar ginds. Ja, graag. Ja, dit is een Kijk, nee, het is een beetje klein. nee, het is fantastisch, Harry. Het is juist omdat het deze afmetingen heeft. Ja, het is, Ja, Frank! Ah, dat is fantastisch, ja. ja, dan heb ik hier, Dan gaan we eruit met een stukje muziek. even kijken. Als Harry voor ons muziek kan maken. Ja. Hele oude dingen, platen, ja. Het werkt nog wel. Dit. Even kijken. Een beetje gekraak.